Admiraliteitsdagen Dokkum Update. Burgert, van harte welkom hier in Dokkum. Dankjewel. Ook namens RTV NOF. Ja, één ding moet me van het hart. Wat een stem. Ja? Is dat van nature of... Nou, ik kom uit een heel muzikaal gezin. Mijn vader die was vanaf zijn, ik denk 15e muzikant. En eigenlijk niet verwacht dat zijn kinderen ook allemaal muzikanten zouden worden. Bijna allemaal. Dus ja, ik heb het puur natuur. Gewoon van moeder natuur gekregen, ja. Maar dan verbaast het mij dat je eigenlijk eerst een beetje in de geestelijke achtergrond een beetje terecht bent gekomen. Heeft dat jou een beetje gebracht wat je nu aan het doen bent? Nou, ik ben begonnen met zingen in een kerkkoor, in een Pinkstergemeenschap. En ik ging als klein meisje altijd met mijn moeder mee naar de kerk. Ja. En ik ging dan elke zondag naar de zondagschool. En dat vond ik gewoon leuk, omdat ik daar heel veel vriendjes en vriendinnetjes had. En ik zat in zo'n gezellige Surinaamse Pinkstergemeente. Dus dat stond altijd in het teken van muziek en zang. En dus een beetje met de paplepel, ingegooid wil ik niet zeggen, maar wekelijks was ik omringd door muziek. Dus niet alleen thuis, maar ook in de kerk. En daar ben ik ook begonnen in een kerkkoor. En dat heeft wel een fundament gelegd, absoluut. En doe je dat nog steeds? Want ik keek even op je agenda. Ja. En dan denk ik van, wat heeft dat mensen druk, zeg. Ja, het is ongelooflijk. Ik ben, inderdaad, ik ben nog steeds bezig met zingen in een gospelkoor. Ik heb een eigen gospelkoor opgericht, dat heet So Gospel Choir. En ik sta iets meer achter de coulissen, dus ik begeleid ze, ik coach ze. En af en toe zing ik wel met ze mee en doen wel eens optredens. Maar mijn oude liefde, die hou ik daarmee nog steeds in stand, zeg maar. Ja, en wat mijn drukke agenda betreft, ik ben nog steeds verbaasd eigenlijk hoe het allemaal nog steeds loopt. Want ik ben natuurlijk wel een uniek geval, want ik heb nooit echt een eigen nummer 1 hit gescoord. Ik heb wel met heel veel artiesten gewerkt die dat dan wel hebben gedaan. Bijvoorbeeld zoals Todd the Touch. En dan zat ik de band van het Treintje Oosterhuis. Hè, de Ladies of Soul. De Ladies of Soul. En dus ik heb wel meegewerkt aan succesvolle projecten. Maar ik heb zelf nooit echt een nummer 1 hit gescoord. Dus ik ben gewoon verbaasd en oprecht gezegend. Dat ik zoveel gevraagd word. Dus ik sta er zelf nog wel eens. Ik vind, is het onmogelijk? En ik ben gewoon vereerd en gezegend. Ja. Maar met jouw bereik, de stem, heb je nou ook een voorkeur voor een stijl? Ja, weet je wat het is? Ik heb heel veel voorkeuren. En soms hebben mensen wel zoiets van... Ja, maar je bent toch een soulzangeres, want je bent gewoon in de kerk en je hebt een soulstem. Maar diep van binnen woont er ook een rockchick. En dat vind ik ook heerlijk om te zingen. Mijn laatste plaat was ook een beetje rocky poppy gericht. Omdat ik had echt de behoefte om zo'n cd te schrijven. En nu zijn we weer 2,5 jaar verder, 3 jaar verder. En nu heb ik weer de behoefte om terug te gaan naar mijn roots. Naar de soul en de gospel. En waar het eigenlijk allemaal is begonnen. Dus maar ik denk dat dat de hart is van een kunstenaar. Hè? Je wil nooit hetzelfde doen. Je hebt altijd de behoefte om jezelf te ontwikkelen. En ik ben blij dat ik ook gewoon die vrijheid heb om dat te kunnen doen. Was je hier al eens eerder in Dokkum geweest? Nou, volgens mij wel. Ik vroeg het me net al af van, ik ben hier vaker geweest. Volgens mij ben ik in het verleden hier wel geweest met een productie met Angela Groothuizen, volgens mij. In het verleden heb ik hier ook wel eens opgetreden, volgens mij met het gospelkoor. Maar binnenkort heb ik een theatertour, Discover Burgett Lewis. En ik weet nou niet of hij hier, dat weet ik nu niet uit mijn hoofd, maar of hij nou hier in de buurt komen van Friesland. Ik weet het niet. Dat kan haast niet missen met zo'n stem. Nou ja, en als het niet zo is, ik zou zeggen, de theaters hier in de buurt, bel mij voor het volgende seizoen. Burgert, heel veel succes hier. Want de mensen, neem het van me aan, die zijn echt van onder de indruk van jouw bestem en jouw bereik. Geweldig. En we wensen jou nog heel veel succes vanavond. En een nummer 1 hit zal er zeker komen. Nou, wie weet. En ik wil nog even zeggen tegen de lieve mensen hier in Dokkum, wat een warm onthaal. Ik ben zo warm onthaald vanmiddag en ik vind jullie gewoon allemaal lief. Mwah.
Dankjewel.